Nederlandse les. Kleuren leren met juf Annette. Hey, hallo lieve pre-K kinderen. Hoe gaat het met jullie? How are you doing? Met mij gaat het goed. Ik ben hier in mijn klas. Dit is mijn klas. En als ik naar buiten kijk, if I look outside, I can see you. I can see you playing on the playground. But you can't see me. Maybe I'll open the window and wave at you a little later so you can see me. But I can see you. That's so weird, right? That we can see each other, but we can't be with each other. I wish that will change soon. But you know what? In the meantime, I will just try to record a fun video for you in which we can learn Dutch together. I hope you're excited about that. Ik hoop dat je dat leuk vindt. So for today, I thought, let's practice some colors. Ik ga lopen. Lopen, lopen, stop. And you have to try to say that too. Lopen, lopen, stop. So walk, walk, stop. And then I will stand still on one of these colored squares. Well, squares, they're not officially squares, but they look like that, right? Op deze vierkantjes, I will stand still on it, on one of them. And then you have to say the color that I'm standing on. Dan moet jullie de kleur zeggen waar ik op sta. Okay? And do you have to say the color in Dutch or in English? What do you think? In het Nederlands, yeah. You have to say the color in Dutch. Do you think you can do that? Ja? Okay, laten we beginnen. Okay, klaar? Ready? Lopen, lopen. Stop. En de kleur is... Can you see it? Het is dezelfde kleur als dit kussen. Deze kleur is... R-O-T. Rood. Rood. What else is red? Wat is er nog meer rood? Dit kussen is rood. Ja, rood. Een rood kussen. Mijn lippen zijn rood. En als ik lippenstift op doe, zijn ze nog roder. When I put red lipstick on, they're even more red. En wat is er nog? Oh, kijk. Hier is rood. Heb jij rode kleren aan? Are you wearing red clothes? Clothes. I can't speak anymore, I'm sorry. Are you wearing red clothes today? Draag jij iets roods? Misschien een rode trui? Of een rode broek? Of rode schoenen? Rood is een mooie kleur. Rood is de kleur van de... Liefde. Can you show me your heart? Liefde. Rood is de kleur van de liefde. Ja. En wat is nog meer rood? Do you know something? What else is red? I wish I could hear you say it. Rood is ook een aardbei. Lekker. Aardbeien. Wat zijn aardbeien? Aardbeien kun je eten. En het is fruit. Een aardbei is fruit. Een rode aardbei met een groen kroontje. Do you know what it is? Ja, een aardbei is a strawberry. Een aardbei, a strawberry. Een aardbei is rood. And what other piece of fruit can be red? I'm saying that because I'm thinking of a piece of fruit that can be red and green. Ja, heel goed. Een appel. Een rode appel. Maar een appel kan ook lopen, lopen. Stop. En de kleur is groen. Groen. Een appel kan rood zijn en een appel kan groen zijn. Een rode appel of een groene appel. En een appel is rond.
Een ronde groene appel of een ronde rode appel? Lekker! Vind je appels ook lekker? Ik wel. En appels zijn heel gezond. They're so healthy. Heel goed. Oh, ik heb hier ook groen. En hier een beetje groen. Heb jij groene kleding aan? Are you wearing green clothes today? Or something green? Een groene trui? Of een groene broek? Of groene schoenen? Groene sokken? Are you wearing something green today? Groen is een mooie kleur. Groen is ook de kleur van gras. Well, not now. I think the grass looks kind of white now, right? Or is the green color of the grass coming back? Beeping through the snow. Ooh, snow, sneeuw. Welke kleur is sneeuw? Sneeuw, snow, is wit. Snow is white. Normally it is. When snow is yellow, dat is niet goed. You know what that means, right? Wit is sneeuw. Ik heb hier alleen geen wit. Ik heb geen witte vierkantjes hier op mijn kleed. Oh wel, het kussen. Dit kussen is wit. Ja. Lopen, lopen. Stop. En de kleur is... wit. Ja. Van welke kleur hou jij heel veel? Which color do you love so much? Van welke kleur hou jij? Ik hou van... lopen, lopen. Stop. En de kleur is... welke kleur is dit? Ja, heel goed. Blauw. Ik hou van blauw. Hé, dat rijmt. Ik hou van blauw. Ik hou van blauw. Ik hou van blauw. Ik vind blauw een hele mooie kleur. Ik hou heel veel van blauw. Waar is nog meer iets blauw? Zie jij blauw? Hé, een blauw blaadje. Een blauw rondje. Hier, blauw en groen. Blauw en groen. En rood. En dat kussen? Wit. En welke kleuren zijn er nog meer? What other colors are here? Lopen. Lopen. Stop. En de kleur is? Welke kleur is dit? Het is de kleur van Nederland. Dutch people wear this color on King's Day. And the Dutch national soccer team. They wear that color as a shirt. Dit is de kleur oranje. Oeh, ik heb daar ook nog een oranje poster. Oranje. Oranje is orange. Orange is oranje. And in Dutch, an orange is not a type of fruit. Orange is only a color in Dutch. So for the type of fruit, the orange, an orange that you can eat, in Nederlands is sinaasappel. So an orange is sinaasappel, and the color orange is oranje. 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 Oranje is een mooie kleur. Het is een hele vrolijke kleur. It's a happy color, right? Orange is such a happy, bright color. Hou jij van oranje? Do you love orange? Of niet? Ja of nee? We hebben hier nog één kleur. Nog één kleur. En de kleur begint met de P. P, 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 p. Lopen, lopen. Stop. Can you see it all the way from there? It's a color that starts with a P. P, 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 p. In Nederlands with a P. And in English with a P. It
It's also here. In Nederlands, paars. Paars. Purple is paars. Paars is ook een mooie kleur. It's a beautiful color. Paars. Paars. It almost sounds like paard, which means horse in Dutch. Imagine having a purple horse in Dutch. It will be een paars paard. Een paars paard. A purple horse. Een paars paard. Oh, can we come up with an animal that starts with a R? The R. Een rood. Wat kan rood? Something that starts with an R in Dutch. We will just do not an animal. We'll do like a clothes. Een rode rok. A rode rok. That means like a red skirt. A rode rok. That'll be nice to wear a rode rok. Oh, I came up with an animal now. Een rode rat. A red rat. Hey! A red rat. A rode rat. That sounds weird if you say a red rat. A rode rat. And with a B. Een blauwe beer. A blue bear. Een blauwe beer. And with a G. Groen. Groen. Een groene gorilla. A green gorilla. Ooh, that sounds cool. Een groene gorilla. En met wit. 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 Met een W. Een witte walvis. A white whale. Een witte walvis. Yeah, in English and Dutch, it both sounds with a V. Witte walvis. White whale. V. Wit. En orange? Oh. Hier is oranje. Oranje. This is a turtle. Een schildpad. But it doesn't start with an O. Een oranje. Een oranje. Ooievaar. Een orange stork. Een oranje ooievaar. Of een oranje os. Een orange ox. Of een oranje orang-oetang. Ja, een oranje orang-oetang. I wish I could just swing the trees like an orangutan. That would be fun. Een oranje orang-oetang. Do we have other colors? Did I forget something? Rode rat, oranje orang-oetang, een groene gorilla, een blauwe beer en een paars paard. Oh, so many animals. I wonder if you know more colors, because maybe I forgot some colors. I think I forgot some colors today. So maybe you can come up with other colors too in Dutch. Please let me know. Laat het me weten. And can you try to draw een paarse paard of een paarse poes? En een oranje orang-oetang of een oranje ooievaar? Een witte walvis. En een rode rat. Can you try to do that? I would love to see pictures like that. Een rode rat. I can't wait to see it. En een blauwe. Oh, don't forget the blauwe bear. The blue bear. En de groene. Remember? De groene gorilla. Groen. I hope you will make a nice drawing for me and I can come and pick it up maybe later this week. That would be nice. I would love to see something that you made, that you created. Doeg, lieve pre-K-kinderen. Het was heel leuk om deze les voor jullie te maken. It was so much fun creating this lesson for you, even though I'm here by myself in my room. Well, with Mr. Turtle. Meneer Schildpad is met mij. I'll just pretend this is you. Oké, doei lieve kinderen. Tot de volgende keer. See you soon. Doei.